Jawel, een hele goede avond, mensen. Ik ga weer even verder met waar we mee bezig waren op zoveel vlakken. En dat is onder andere dus met Thoth, the Atlantean, oftewel de Emerald Tablets. Vandaag nu aanvullend dus nummer 8 en 9. En om niet verder van jullie tijd te verspillen met mijn eigen gelul, Emerald Tablet 8, de sleutel tot mysteries. Aan jou, o mens, heb ik mijn kennis gegeven. Aan jou heb ik het licht gegeven. Hoor nu, ontvang mijn wijsheid, gebracht vanuit ruimtevlakte hierboven en daarbuiten. Ik ben niet zoals de mens, want vrij ben ik geworden van dimensies en vlakten. In elk neem ik een nieuw lichaam aan, in elk verander ik van vorm. Nu weet ik dat het een vormloze alles is. Er is een vorm. Groot is de wijsheid van de zeven. Machtig zijn ze vanuit het voorbijgaande, manifesteren ze zich door hun kracht, gevuld door kracht vanuit het voorbijgaande. Hoor deze woorden van wijsheid, hoor ze en maak ze de jouwe. Door ze te vinden, het vormloze te vinden, zul je de sleutel tot het voorbijgaande vinden. Mysterie is slechts verborgen kennis. Ken het en je zult onthullen. Vind de diep begraven wijsheid en word meester van duisternis en licht. Diep zijn de mysteries om je heen, verborgen zijn de geheimen van oudsher. Zoek door de sleutels van mijn wijsheid, zeker zul je de weg vinden. De poort naar macht is geheim, maar wie het bereikt zal ontvangen. Kijk naar het licht, o mijn broeder, open en je zult ontvangen. Ga door de vallei van duisternis, overwin de bewoner van de nacht. Houd altijd je ogen gericht op het vlak van het licht en je zult één zijn met het licht. De mens is bezig met het veranderen naar vormen die niet van deze wereld zijn. Groeit hij in tijd naar het vormloze, een vlak boven de cyclus. Je moet vormloos worden voordat je één wordt met het licht. Luister, o mens, naar mijn stem die de wegen naar het licht vertelt. De weg van het bereiken, één worden met het licht. Onderzoek de mysteries van het hart van de aarde. Leer over de wet die het evenwicht van de sterren handhaaft door de kracht van het oeroude nevel. Zoek de vlam van het leven van de aarde. Baad in het gloed van zijn vlam. Volg het driehoekige pad, doordat ook jij tot vlam bent geworden. Spreek zonder stem tot hen die beneden wonen. Ga de blauwe Linton-tempel binnen en baad in het vuur van al het leven. Jij bent complex, o mens, complex wezen van aarde en vuur. Laat je vlam helder schijnen, wees alleen het vuur. Wijsheid is verborgen in duisternis. Verlicht door de vlam van de ziel, vind de wijsheid en word geboren in het licht, een zoon van het licht zonder vorm. Zoek steeds meer wijsheid, vind het in het hart van de vlam. Weet dat alleen door streven het licht in je brein kan stromen. Nu heb ik gesproken met wijsheid, luister naar mijn stem en gehoorzaam. Scheur de sluiers van de duisternis open, werp licht op de weg. Ik spreek over een oud Atlantis, spreek over de dagen van het koninkrijk van schaduwen. Spreek over de komst van de kinderen van schaduwen uit de grote diepte, waar ze werden geroepen door de wijsheid van aardse mensen, geroepen met als doel grote macht te verkrijgen. Ver in het verleden, voordat Atlantis bestond, waren er mannen die zich begaven in duisternis, duistere magie gebruikten, wezens opriepen uit de grote diepte onder ons. Zij kwamen hierheen in deze cyclus. Vormloos waren ze op een andere vibratie, ongezien door de kinderen van aardse mensen. Alleen door bloed konden ze een vorm aannemen. Alleen door de mens konden ze leven in de wereld. In lang vervlogen tijden werden zij overwonnen door de meesters, verdreven naar de plek waar ze eens vandaan kwamen. Maar sommigen bleven verborgen in ruimtes en vlakten die onbekend waren voor de mensheid. Ze leefden in Atlantis als schaduwen, maar soms verschenen ze onder de mensen. Wanneer het bloed werd geofferd, kwamen ze tevoorschijn om onder de mensen te wonen, in de gedaante van mensen, maar slechts om te laten lijken alsof ze mensen waren. Ze hadden slangenhoofden wanneer de roep klonk, maar verschenen als mensen onder mensen. Ze infiltreerden de raden en namen vormen aan die leken op mensen. Door hun kunsten werden de leiders van de koninkrijken gedood, hun vorm aannemend en heersend over de mensen. Alleen door magie konden zij ontdekt worden. Alleen door geluid konden hun gezichten gezien worden. Uit het koninkrijk van de ondiepte kwamen ze om de mens te vernietigen en zijn plaats te ruïneren. Maar weet dat de meesters machtig waren in magie. In staat om de sluier van het gezicht van de slang op te lichten. In staat om hem terug te sturen naar zijn plek.
Ze kwamen naar de mensheid en leerden hen het geheim. Het woord dat alleen een mens kan uitspreken. Zo lichtten ze de sluier op van de slang en stuurden hen weg van de plek onder de mensen. Pas op, de slang leeft nog steeds op een plek die soms open is voor de ongeziene wereld. Ze wandelen onder jullie op plaatsen waar de rechten zijn uitgesproken. Naarmate de tijd verstrijkt, zullen zij weer de gedaante van mensen aannemen. Ze kunnen worden opgeroepen door de meesters die de witheid van het zwarte kennen. Maar alleen de witte meester kan hen beheersen en binden terwijl ze in het vlees zijn. Zoek niet het koninkrijk van schaduwen op, want het kwaad zal zeker verschijnen. Alleen de meester van helderheid zal de schaduw van angst overwinnen. Weet, o broeder, dat angst een groot obstakel is. De meester van alles zal de schaduw snel doen verdwijnen in het licht. De grote barrière. Luister, o mens, naar de diepte van mijn wijsheid. Ik spreek van kennis die verborgen is voor de mensheid. Ik ben vergereisd op mijn reis door ruimtetijd, zelfs tot aan het einde van de cyclus van de ruimte. Daar vond ik de grote barrière die de mensheid tegenhoudt om de cyclus te verlaten. Ik zag de hound van de barrière wachten op degene die hen zou willen passeren. In die ruimte waar tijd niet bestaat, voelde ik vaag de wachters van de cycli. Ze bewegen alleen door hoeken vrij en ze behoren niet tot de gebogen dimensie. Vreemd en verschrikkelijk zijn de honden van de barrière. Volg je bewustzijn naar de grenzen van de ruimte. Denk niet te ontsnappen door je lichaam binnen te gaan, want zij volgen snel de ziel. Alleen de cirkel zal je bescherming bieden. Veilig voor de klauwen van de bewoner en de engelen. Eens naderde ik de grote barrière en zag aan de oevers waar tijd niet bestaat de vormloze vormen van de hound van de barrière, verborgen in de kern. Achter tijd vond ik hen en zij, op mij opmerkend, verhieven zich en gaven de geweldige belklank die van cyclus tot cyclus te horen is en zich door de ruimte beweegt naar mijn ziel. Ik vluchtte snel voor hen, terug vanuit ondenkbare tijden, maar altijd achtervolgden ze me. Bewegend in vreemde hoeken, onbekend bij mensen. Ik ben de grijze kust van tijdruimte en gevonden door de honden van de barrière, hongerig naar de ziel die het probeert te overstijgen. Ik vluchtte door cirkels terug naar mijn lichaam, vluchtte en snel volgden ze me. Na mij volgden de verslinders, zoekend door hoeken om mijn ziel te verslinden. Ik weet, o mens, de ziel die de barrière trotseert, kan in gevangenschap gehouden worden door de honden van voorbij de tijd, tot de cyclus voltooid is en achtergelaten wordt wanneer het bewustzijn vertrekt. Ik betrad mijn lichaam, schiep de cirkels die geen hoeken kennen, creëerde de vorm die uit mijn vorm was gevormd, maakte mijn lichaam tot een cirkel en verloor de achtervolgers en de cirkels van de tijd. Zelfs nu, wanneer ik vrij ben van mijn lichaam, moet ik voorzichtig zijn om niet door hoeken te bewegen, anders zal mijn ziel nooit vrij zijn. De hounds, weet de honden van de barrière, bewegen alleen door hoeken en nooit door krommingen van ruimte. Alleen door krommingen te bewegen kun je aan hen ontsnappen, want door hoeken zullen ze je achtervolgen. O mens, let op mijn waarschuwing, probeer niet de poort naar het voorbijgaande te openen. Weinigen zijn er die erin geslaagd zijn om de barrière te passeren naar het grote licht dat daar buiten schijnt. Want weet dat zelfs de bewoners zulke zielen zoeken om ze vast te houden in hun opwinding. Luister, o mens, en let op mijn waarschuwing. Probeer niet door de hoeken te bewegen, maar door krommingen. En terwijl je vrij bent van het lichaam, ons geluid hoort als een blaf van een hond, helder en klokkend naar jouw wezen, vlucht dan terug naar het lichaam door cirkels. Doorkruis niet de nevel voordat je, wanneer je de vorm binnengaat waarin je hebt gewoond, je het kruis en de cirkel combineert. Open je mond en gebruik jij je stem. Spreek het woord uit en je zult vrij zijn. Alleen degene van het licht heeft de meeste hoop om langs de bewakers van de weg te komen. En zelfs dan moet hij bewegen door vreemde krommingen en hoeken die gevormd zijn in richtingen die niet bekend zijn bij mensen. Oude man, en hoor mijn waarschuwing. Probeer niet de bewakers van de weg te passeren. Je zou eerder moeten proberen je eigen licht te verkrijgen en jezelf gereed te maken om verder te gaan op de weg. Licht is jouw ultieme doel en o broeder, zoek en vind altijd het licht op je weg. Einde van tablet 8.
Tablet nummer 9, mensen. De sleutel tot vrijheid van ruimte. Luister, o mens. Hoor mijn stem. Leer van wijsheid en licht in deze cyclus. Leer hoe je de duisternis kunt verdrijven. Leer hoe je licht in je leven kunt brengen. Zoek, o mens, naar het grote pad dat leidt naar eeuwig leven. Trek je weg van de sluier van duisternis. Probeer een licht te worden in de wereld. Probeer een licht te worden in de wereld. Maak van jezelf een vat voor licht. Een focus voor de zon van de ruimte. Hef je ogen op naar het heelal. Richt je ogen op het licht. Spreek in de woorden van de bewoner. Het gezang dat het licht oproept. Zing het lied van vrijheid. Zing het lied van de ziel. Creëer de hoge vibratie die jou één zal maken met het geheel. Vermeng je helemaal met het heelal. Groei één met het licht. Wees een kanaal van orde, een pad van wet naar de wereld. Jouw licht, o mens, is het grote licht dat door de schaduw van vlees schijnt. Vrij moet je opstaan uit de duisternis voordat je één wordt met het licht. Schaduwen van duisternis omringen jou. Het leven vult jou met zijn stroming. Maar weet, o mens, je moet opstaan en uit mijn lichaam gaan. Ver weg naar de vlakte om je heen en toch ook één met jou. Kijk om je heen, o mens, en zie je eigen licht weerspiegeld. Zelfs in de duisternis om je heen stroomt jouw eigen licht door de sluier. Zoek altijd naar wijsheid, laat je lichaam je niet verraden. Blijf op het pad van de lichtgolf, vermijd de verduisterde weg. Weet dat wijsheid blijvend is, bestaande sinds de ziel begon. Harmonie creërend uit chaos door de wetten die bestaan in de weg. Luister, o mens, naar de lering van wijsheid. Luister naar de stem die spreekt van voorbijgaande tijden. Ik zal je kennis vertellen die vergeten is. Kennis verborgen in voorbije tijden. Verloren in het midden van de duisternis om mij heen. Weet, o mens, jij bent het uiteindelijke van alles. Alleen de kennis hiervan is vergeten. Verloren toen de mens in slavernij werd geworpen. Gebonden en geboeid door de ketens van duisternis. Lang geleden wierp ik mijn lichaam af. Zwierf ik vrij door de uitgestrektheid van de ether. Cirkelde door de hoeken die de mens in slavernij houden. Weet, o mens, jij bent slechts een geest. Het lichaam betekent niets. De ziel is alles. Laat je lichaam geen boei zijn. Werp de duisternis af en reis in het licht. Werp je lichaam af, o mens, en wees werkelijk het licht. Wees werkelijk een licht dat één is met het licht. Wanneer jij bevrijd bent van de boeien van duisternis en reist door de ruimte als een zoon van het licht, dan zul je weten dat ruimte niet eindeloos is, maar werkelijk gebonden door hoeken en krommingen. Weet, o mens, dat alles wat bestaat slechts een aspect is van grotere dingen die nog komen. Materie is vloeibaar en stroomt als een rivier, voortdurend veranderend van het ene naar het andere. Door de eeuwen heen heeft kennis bestaan nooit veranderd, hoewel begraven in duisternis nooit verloren, hoewel vergeten door de mensheid. Weet dat door de ruimte waarin je leeft allen even groot zijn als ons eigen, verweven door het hart van jouw materie, toch afgezonderd in hun eigen ruimte. Eens, lang geleden, opende ik de doorgang, drong door in andere ruimtes en leerde van geheimen verborgen diep in de essentie van materie. Er zijn vele mysteries verborgen. 9 zijn de verstrengelde dimensies en 9 zijn de cycli van ruimte. 9 zijn de verspreidingen van bewustzijn. En 9 zijn de werelden binnen werelden. Ik, 9, ben de heersers en de cycli die van boven en van onder komen. Ruimte is gevuld met verborgen wezens, voor ruimtes verdeeld door tijd. Zoek de sleutel tot tijdruimtes en gij zult de poort ontgrendelen. Weet dat gedurende de tijdruimte bewustzijn zeker bestaat, hoewel het voor ons verborgen is, toch bestaat het eeuwig. De sleutel tot werelden binnenin jou worden alleen binnenin gevonden, want de mens is een poort van het mysterie en de sleutel die één is binnenin één. Binnen de cirkel, gebruik het woord dat ik je zal geven, open de poort binnenin jou en zeker zul ook jij leven. Denk niet dat je leeft, o mens, maar weet dat het leven binnen de dood is, want zeker ben je gebonden aan je lichaam, want je weet dat het leven bestaat. Alleen de ziel is vrij in de ruimte, alleen de ziel is vrij in de ruimte, heeft het leven dat echt een leven is. Alles anders is slechts een beperking, een boei om van het bevrijd te worden. Denk niet dat de mens van de aarde is, hoewel hij van de aarde kan komen. De mens is een lichtgeboren geest, maar zonder te weten kan hij nooit vrij zijn. Duisternis boeit de ziel, alleen diegene die zoekt kan ooit hopen vrij te zijn. Schaduwen omringen hen,
Duisternis vult alle ruimtes. Straal al licht van de ziel van de mens. Vul alle duisternis van de ruimte. Gij zijt een zoon van het grote licht. Onthoud dat en gij zult vrij zijn. Blijf niet in de schaduw. Spring vooruit uit de duisternis van de nacht. Laat uw ziel zijn als een zongeborene. Gevuld met de glorie van het licht. Bevrijd van de boeien van de duisternis. Een ziel die één is met het licht. Gij zijt de sleutel tot alle wijsheid. Binnen in u is alle tijd en ruimte. Leef niet in de boeien van de duisternis. Bevrijd uw licht uit de nacht. Groot licht dat alle kosmos vult. Stroom volledig door naar de mens. Maak van zijn lichaam een lichtfakkel die nooit zal worden gedoofd onder de mensen. Lang in het verleden zocht ik uw wijsheid. Kennis die niet bekend was bij de mens. Ver weg in het verleden reisde ik naar de ruimte waar de tijd begon. Droef wist ik altijd kennis toe te voegen aan de wijsheid die ik ken. Maar alleen ontdekte ik dat de toekomst de sleutel tot de wijsheid vasthoudt die ik zocht. Afgedaald naar de zalen van Amenti zocht ik naar de grotere kennis. Vroeg aan de Heer en zijn leerlingen de weg naar de wijsheid die ik zocht. Vroeg aan de Heer de vraag, waar is de bron van alles? Beantwoord in tonen die machtig waren. De stem van de Heer van de negen. Bevrijd uw ziel van het lichaam en kom met mij mee naar het licht. Toen ik uit mijn lichaam kwam, in glans en vlam, stond ik 's nachts voor de Heer, gebaat in het vuur van het leven. Toen werd ik gegrepen door een kracht groter dan de kennis van de mens. Werd ik geworpen naar de afgrond. Door ruimte onbekend bij de mens, zag ik vormen van orde uit een chaos, of uit de chaos in hoeken van de nacht. Zo zag ik het licht ontspringen uit orde en hoorde de stem van het licht. Ik zag de vlam van de afgrond orde uitwerpen en licht zag orde ontstaan uit chaos, zag licht leven voortbrengen, toen hoorde ik de stem. Hoor en begrijp, de vlam is de bron van alles, bevat alle dingen in potentieel. De orde die licht voortbrengt is het woord en uit het woord komt leven en al het bestaan of het bestaan van al. En opnieuw sprak de stem en zei, het leven in jou is het woord. Vind het leven binnen in jou en heb krachten om van het woord gebruik te maken. Lang heb ik toegekeken naar de vlam van het licht die voortvloeit uit de essentie van vuur. Beseffend dat het leven niets anders is dan orde en dat de mens één is met het vuur. Terugkwam ik in mijn lichaam, stond opnieuw met de negen, luisterde naar de stem van de cycli die trilde van krachten. Zij spraken dat het leven niets anders is dan het woord van het vuur. De levenskracht die je zoekt is niets anders dan het woord en in de wereld is het vuur. Zoek het pad naar het woord en macht zal zeker de jouwe zijn. Toen vroeg ik aan de negen, o Heer, toon mij het pad, geef mij het pad naar de wijsheid, toon mij de weg naar het woord. Toen antwoordde de Heer van de negen, door orde zult gij de weg vinden. Hebt gij niet gezien dat het woord uit chaos kwam? Heb begrepen dat licht uit vuur voortkwam? Kijk in uw leven voor wanorde, evenwicht en orde in uw leven. Onderdruk alle chaos van emoties en gij zult orde hebben in het leven. Orde, voortgebracht uit chaos, zal u het woord van de bron geven. Zal u de kracht van de cycli geven en van uw ziel een kracht maken die zich door de tijd zal uitstrekken. Een volmaakte zoon van de bron. Ik luisterde naar de stem en de woorden drongen diep in mijn hart door. Altijd heb ik gezocht naar de orde, opdat ik het woord kon benaderen. Weet dat degene die het bereikt altijd in orde moet zijn. Want het gebruik van het woord kan nooit en zal nooit buiten deze orde zijn. Neem deze woorden, o mens, en maak ze deel van uw leven. Zoek om deze orde te overwinnen en één te worden met het woord zult gij zijn. Zet inspanningen in om licht te verkrijgen op het pad van het leven. Streven om één te worden met de zon, om volledig het licht te zijn. Bewaar jouw gedachten over de eenheid van het licht met het lichaam van de mens. Weet dat alles orde is. Geboren uit chaos, in vreugde. Einde van tablet 9. Till next time.